Dit is Daily Minutes PS, een bijdrage over populaire wetenschap in de ruimste betekenis. SSTV, beeld via de radio, deel 2. Vandaag ga ik 3 plaatjes uitzenden met het zogenaamde SSTV-systeem. Hiervoor heb je de app Robot 36 nodig, zoals ik gisteren al had aangekondigd. Als je die nu snel installeert, kun je waarschijnlijk het laatste plaatje nog net meeschrijven. Zodra hij geïnstalleerd is, direct opstarten en de microfoon voor de speaker. De app is gratis te downloaden bij Google Play. Wat je moet doen als de app is opgestart, als ik aankondig dat de uitzending begint, de smartphone in de buurt van de luidspreker houden waar het geluid op wordt weergegeven. Het is dan even spelen met de juiste instelling voordat het helemaal goed gaat. Is het geluid te zacht, dan gebeurt er niets of alleen heel weinig. Is het geluid te hard, dan is het beeld vervormd en rafelig en dan ziet het er vreemd uit. Verder is er nog iets anders. Zie je in het plaatje dubbele beelden, ook wel zogenaamde spookbeelden genoemd, dan houd je de microfoon van de smartphone waarschijnlijk te ver bij de speaker vandaan, eventueel in combinatie met een te hoge volumestand. De dubbele beelden zijn reflecties van het geluid tegen de wanden van de kamer, vergelijkbaar met de spookbeelden vroeger op tv met een eigen antenne. De truc is eigenlijk om het geluid precies zo hard te zetten dat het nog net goed werkt, maar niet veel harder. Hierna volgen de 3 afbeeldingen met enkele seconden ertussen na elkaar. Zet je radio nu zachter, want de pieptonen kunnen erg hard klinken en zijn mogelijk irritant als je de plaatjes niet wilt zien. Elk plaatje duurt ongeveer 50 seconden. Ten slotte, dit is een experiment. Ik wil graag weten hoe luisteraars via de ether of via internet hierover denken. En hoe heb je de plaatjes ontvangen? Wil je dat ik vaker dit soort proefjes doe? Of zeg je, nou, doe me niet. Laat het me dan weten. Je kunt je reactie achterlaten op de Facebookpagina van Radio Theepot. Maar ook voor directe reacties kun je mij mailen. Dat is aan het superkorte mailadres x@xdv.me. Ik zal dat nog wel vaker noemen. Mocht je de app om plaatjes te versturen ook willen hebben, die app is SSTV Encoder. SSTV Encoder. En die is ook gratis via Google Play.
Daily Minutes PS is copyright Peter John Productions. Titelmuziek is van Blasco, Creative Commons 2.0. Daily Minutes PS is te vinden op internet, maar is ook elke avond rond 7 uur te beluisteren op de middengolfzender Radio Theepot, die uitzendt vanuit Gasselte Nijveen op 918 kHz. En denk eraan, als je gaat solderen, dat je de gaatjes goed laat doorvloeien.